Uit onderzoek blijkt dat ruim 33% van de Nederlanders meer behoefte heeft aan meer positief nieuws. Voor de een is een mooie herfstdag al goed nieuws en voor de ander een positief bericht van het ziekenhuis. Nou, voor mezelf heb ik goed nieuws. Ik hoorde van de week dat ik geen kanker meer heb. Dus, Nou, gefeliciteerd. Hartstikke fijn. En nou verder hier, hè. En dat het goed weer is misschien? Dat is altijd leuk, maar wij hebben elke week goed weer. Als het regent is het ook goed. Wij zijn naar de Waalse Kerk geweest, daar hebben we een concert gehad. En dat was mooi? Ja. Schitterend mooi. Ja. Nou, dus jullie hebben een fijne dag vandaag? Wij hebben een fijne dag gehad. Ja, ja. Dat zijn we al jaren gewend, hè? Dan naartoe te gaan vrijdag. Ja, ergens lunchen. Nou, het goede nieuws is dat ik in Nederland woon. En waarom? Omdat ik elke dag het journaal nauwkeurig volg en ik zie enkel maar ellende. En als wij dan wakker worden, we hebben geen oorlog, we mogen zeggen wat we willen, we mogen roepen wat we willen, zelfs onzin. En als we ons eigen een beetje normaal gedragen, dan hebben we hier een fantastisch leven. Nou, dat de zon lekker schijnt, beetje vrolijk iedereen, ja, mooie kleuren. Nou, ik vind dat lekker als je al in november zit. Nou, mijn goede nieuws vandaag vind ik toch wel dat de zon schijnt vandaag. Dat is toch heel belangrijk. Lekker warm, is wat anders dan de regen. En voor de markt, nou, dan kan het weer niet goed genoeg zijn. Dus ik vind dat toch wel positief nieuws. Het gaat goed met me en er is niks schokkends gebeurd. En ik heb ook niks droevigs te vertellen. Nou, maakt niet uit of dat er iets leuks is. Dat is schitterend weer. Twee hele lieve mensen, fantastische baby en een lekkere wandeling. Dus dat is voor mij altijd goed nieuws. Een fijne dag vandaag. Fijne dag vandaag. Fijne dag.